Goedemorgen Richard. Goedemorgen Peter. En dit is Gizmo, dat is je bekende stokstaart. De bekende tamme stokstaart inderdaad, ja. Ja, nou. Hij heeft wat probleempjes. Wat zijn de problemen? Zijn oog aan de linkerkant, of rechterkant, is al heel lang ontstoken. Nou, er twee keer druppen of zalfjes voor gehad. Maar er blijven groene draden uitkomen. Een absces op zijn onderkaak. Ik wel een gezwel, ja. Ja, en ja, bij zijn oog ook. En dat is al drie keer zo groot als het van de week was. En hij heeft antibiotica gehad in de oogzalf en antibiotica met tabletjes. In tabletjes, maar die heeft hij nu twee keer gehad. Je hebt geen verbetering gezien. En de vraag is even, waar moeten we hem even rustig maken en erin prikken? Om te kijken of er absces of een pus in zit of dat er iets anders is. Ja, ja, dat laat ik aan jou, dat is jouw kennispeet. Ja, nou, dan pak hem even beet, gaan we even wegen. Oh, ja. Hij vindt het geen goed, het is vaak een beetje glad. Een kilo. Hoe oud is Gizmo? Gizmo is 5 jaar. 5 jaar, nou. Even zijn hartje en longen luisteren en dan pak ik even narcosemiddelen. Even luisteren of het hartje het allemaal aan kan, hè? Want ik had al gekeken, de slijmvliezen zijn mooi roze, maar dan moet even hart en longen luisteren. Ja. Kijk, eng ding, hè? Ja. Och. Hij is best wel relaxed. Dus hoe komt het dat hij zo rustig is, dat hij gedomesticeerd lijkt? Nou, hij is met de fles grootgebracht. Oké, dat is het geheim. Maar dat, vaak met stokstaartjes worden het agressieve marmots. En hij is eigenlijk heel vriendelijk. Nou vindt hij het allemaal niet leuk, maar hij zal niet bijten. Ja, hier. Hij wil nu gewoon zijn eigen leven gaan leiden. Yeah. Hij wil wel op ontdekking. Ik ga natuurlijk een beetje bijten. Dat denk je heel erg, ja. Zo, ja. Mag even op tafel. Zo. Die oogbol zien er wel goed uit. Even naar het gebit kijken. Hij heeft ergens bloed meer op zijn tong gebeten. Losse tand, die gaan we er even uithalen. Zo. Oké. Dat is best wel een flinke leeftijd. Ja. Beetje desinfecteren, beetje voorzichtig met alcohol. In het oog. Even aanprikken. Er zit viezigheid in. Ja, ik zie het. Dus die antibiotica moet nog eens zijn werk gaan doen. Ja, dat is al fijn. We weten in ieder geval dat het niks anders te doen. Dat is een favoriet, de blauwe bessen? Dat buiten kuiken en die hartjes op, maar ja, dat vinden we heel lekker. Ja, dat is ook viezigheid in, zie je dat? Ja. Hebben ze gevochten, denk je? Of? Nee, want hij zit al een tijd alleen. Gizmo is niet favoriet bij de vrouwen. Beetje slijm in de bek. We gaan hem even ook nog een prik antibiotica geven. Dat gaan we opsturen voor kweek. Maar het duurt pas is eind volgende week dat we pas resultaat hebben. Dus we gaan een beetje wakker maken. Eerst even een prik geven tegen antibiotica. En dan gaan we kijken wat we aan kunnen doen. Nou, we hadden het al even over gehad dat het is een man, hè? Dat hadden we ook. Dus, nou, deze stokstaart is een man. Twee balletjes zitten daar. Heb je verder nog vragen? Nee, verder niet. Nou, helemaal goed. Dan gaan we hem wakker maken en dan even antibiotica pakken. Zo, vriend. Ik zal ook een beetje pijnstiller geven. Heeft hij ook wel verdiend, hè? De antibiotica. Lang werkend, maar gewoon doorgaan met de tabletjes die je geeft. Dit is de pijnstiller.
Ik denk 2 dagen ongeveer. Al geprikt word je niet beter van als... een klein lijfje, zo'n grote naald. Dat is een antibiotica. Dat is antiparmazole tegenmiddel. Ja. Dus tol verdienen werken ongeveer 2 dagen. 1 cc per 10 kilo, dus hij krijgt 0,15. Oké. Okay. Kleine dieren mag je altijd iets meer geven dan de... Oh, ik begin al een beetje wakkerder te worden. Ja. Nou, beste mensen, we hebben hier Gizmo, een stokstaartje. Stokstaart van bijna een kilo. Van 5 jaar oud. Die had dus bulten aan zijn neus. Die heeft hij eigenlijk nog steeds. Maar ik heb ze een beetje leeggezogen. En het konden eigenlijk tumoren zijn, een ontsteking. Of ja, met vocht gevulde gezwellen. Nou, het zijn eigenlijk. Een beetje tussenin, er zit vocht in, bloederig vocht, maar het is ook niet helemaal schoon. Er zijn eigenlijk een soort beginnende abscessen. Hij krijgt antibiotica. Ik heb ook even naar zijn ogen gekeken, die zijn goed. Zijn gebit was ook redelijk, maar ik heb er even een los kiesje uitgehaald. En verder is hij in goede voedingstoestand. Deze komen uit Afrika. Hè? En dan eten ze ja, wormen, insecten. Af en toe een blaadje van het een of het ander. Wat de bessen en fruit als dat er is. Ze kunnen heel goed graven. Het zijn sociale dieren. En sommige mensen kennen ze van die bekende film uit Afrika. En die heet... The Lion King. Nou, dan gaat hij zo meteen een beetje wakker worden. Dan krijg je hem weer. En dan heb je hem? Ja hoor, ik heb hem. Oké, nou. Hou hem een beetje warm, maar het is buiten ook lekker warm in de auto. Ja, dat scheelt weer.